Zo haal jij als bedrijf het meeste uit uw video-opnames. Kom, kijk mee achter de schermen. Hey, Steve Vermeijen hier, terug met een nieuwe vlog en in deze series nemen we mee gewoon achter de schermen van het agency-leven. En vandaag aan bod de videodag vanuit onze expertise. Dus we gaan u meenemen achter de schermen, hoe dat het werkt en hoe dat zo'n volledige dag is opgebouwd. Video is absoluut een must. Wilde jij leads genereren of wilde jij cv's genereren voor je bedrijf? Want al die platformen die boosten dat, omdat mensen het gewoon veel meer kijken. Dus het is gewoon des te interessanter. En in een wereld waar je maar 2-3 seconden aandacht hebt, is video en sterke foto's, in de agency-wereld noemen we dat de creatives, is dat super belangrijk. En natuurlijk, alles start met een goede voorbereiding. Alles start met goede ideeën dat mensen gaan doen stoppen met scrollen en dat is gebaseerd op marketingpsychologie, het kennen van de triggers en prikkels. Dan gaan we die goede ideeën samen met Jeff, Sarah, Thomas en Kisho allemaal bespreken en dan gieten we dat in een haalbaar script. En natuurlijk gaan we daar ook die psychologische triggers en prikkels in verwerken, zodat je een hele goede converterende video hebt met het eindresultaat in zicht. En dan gaan we dat natuurlijk pitchen aan onze cliënt. Want ja, het moet natuurlijk volledig passen en correct zijn inhoudelijk. En het moet natuurlijk ook haalbaar zijn. En we zeggen ook van ja, licht uw team in. Dat ze geen streepjes dragen, dat ze bijvoorbeeld branded dragen van het bedrijf zelf. En dan gaan wij ons voorbereiden, want er komt heel wat bij kijken. Camera's ready, batterijen opgeladen, checklist klaar, SD-kaarten volledig leeg, audio check, drone volledig klaar, actioncam licht klaar. Dan alles inladen en alles in de Stigo-wagen. En dan gaan wij erop uit. En vaak is het ook vroeg eruit. Maar indien nodig gaan we zelfs op hotel. Alright, let's go! We staan hier op de set met Mats. We hebben eerst voor Mats zelf een paar foto's gemaakt die we gebruiken voor zijn website. Een website waar hij heel tevreden over is. En hij is ook zo vriendelijk om dat verhaal te vertellen voor de camera. Zodat wij ook een testimonial hebben over hoe het is om bij Stigo een website te laten maken. Zo'n testimonial is eigenlijk gewoon een gesprek tussen mij en de persoon, ja, de klant eigenlijk. Dat heel vlot en organisch mag verlopen, maar met die camera's en die lichten kan dat soms wel intimiderend zijn. Dus het is belangrijk dat iedereen zich goed voelt. Zo'n camera kan zo intimiderend zijn dat mensen vaak blokkeren of niet goed uit hun woorden komen. Dat is niet erg. Ik sta gewoon maar naast de camera en mensen mogen tegen mij praten. En dat werkt ook voor andere testimonials. Niet alleen degene die wij gebruiken voor onze eigen marketing, maar we maken ook testimonials voor andere klanten die ze gebruiken voor hun marketing. Ook belangrijk dat dat altijd mooie, eerlijke verhalen zijn die wij vertellen. Dus vandaar dat ik naast de camera sta en probeer om iedereen zich goed te laten voelen en ervoor te zorgen dat iedereen op zijn woorden komt en dat er een mooi verhaal uit de bus komt. Morgen hebben we nog een shoot op de planning staan waar we ongeveer hetzelfde doen. Weer mensen met weinig camera-ervaring voor de camera brengen. En dan is het mijn taak om ervoor te zorgen dat die mensen zich goed voelen, op hun woorden komen en zeker zich niet ongemakkelijk voelen. En dat is het laatste dat we willen. 2:33 and I'm still going hard then. I'll buy a building just to burn it down then. Phone keeps on ringing but ain't calling back then. Het is nu woensdag en we staan weer op de set. We zijn aan het filmen voor AB-Flex. We gaan voor hun personeelsaccelerator de servicetechniekers in beeld brengen. En we gaan die ook voor de camera laten spreken wat ze allemaal precies doen. Dat is altijd moeilijk omdat die mensen weinig cameraervaring hebben. Dus het is mijn job om iedereen op zijn gemak te stellen. Dus we gaan alsjeblieft kijken bij Thomas hoe het me ervan afbrengt en dat komt helemaal goed. Right, top. Ik ga even wachten tot het aan de plaat weg is en dan als het een beetje bloot ligt dan gaan we terug een beetje babbelen dat we dat kunnen meepakken. Kijk goed, merci. Ja, ik wil dat gerust doen als soort van Vlaanderen Vakantie reportagemaker of zo, die stijl. Alright, de Thomas is klaar met zijn herstelling, dus wij kunnen op naar de volgende job. We gaan nu naar Zeebrugge, naar het strand. Daar staan blijkbaar schone installaties, dus ik ben benieuwd, let's go. Naar Zeebrugge. Als iemand daar te beleven valt, hè. Hopelijk mooi weer, mooi strand, misschien dat we kunnen zwemmen. En dan zien we wel wat er gebeurt. Volgens de mensen van AB-Flex is daar wel een heel interessante locatie om te shooten, omdat daar van die olifanten staan, van die hefkranen.
die hydraulische systemen van AP-Flex bedienen. Dus ben eens benieuwd. We komen er nog eens ergens, hè? Dat is op een filmdag. Een Zeetjen. Strand van Zeebrugge. Daar is Weekend Dance over een maand. Nou ja, 3 maanden. Dat is nog even. Dus deze zijn die olifanten. Sorry. Die moeten ons eigenlijk aanmelden. Dat is hem. Koppeling afgebroken en nu gaan we de nieuwe slang maken. Op naar de laatste locatie. Ja, zit een derde weer al op. Agency update. Wel, we hebben nieuwe cliënten mogen signen. We hebben ook weer een upgrade gedaan. Dus we hebben 3 trajecten dat opstarten. Dus dat is heel nice. We hebben ook een website in een allerlaatste fase. Dus begin volgende week gaan we een nieuwe website lanceren. Dat is ook altijd tof. We hebben ook een voorstel gedaan van een nieuw design. Van ook een cliënt dat we aan het onboarden zijn. En dat was ook gelijk top. Dus daar gaan we nog wat textuele tweaks in aanbrengen. En we zijn ook met onze agency op pad geweest om een volgende burger review te doen in Rambo. Thomas, misschien kun jij wat beelden laten zien van behind the scenes nu. En voilà. Dus ja, we zitten volop te knallen richting zomer natuurlijk. De verschillende typen video's zijn de commercial, de short-form video, de video testimonial, de video op de bedankpagina, short-form video's, podcast video's. En ja, ieder format heeft natuurlijk zijn eigen soort script nodig en ook zijn eigen productiewijze, zijn eigen soorten scripts. Daar hebben wij ook allemaal go-to's voor. En in alles sowieso gaan wij die marketingpsychologie verwerken, die triggers verwerken en die prikkels verwerken. Want mensen hun aandacht is gewoon super kort. En ja, heel die psychologie gaat zorgen voor die conversie. Dat gaat ervoor zorgen dat je 1 of 2% meer conversie gaat kunnen genereren. Maar dat is wel het verschil tussen misschien 50 tot 150 offerte aanvragen per jaar. Of wie weet wat dat kan doen op 5 jaar, zolang dat de video draait. Nu goed, ik ga hier even mijn eten bereiden. Klasse kip, eieren, de standaard, tortillas. Vergeet brood, fokbrood, dat is allemaal gemodificeerd. En iets minder gezond, de Rabico sauzen, maar low in calories. Shout-out naar Rabeco. Voedingshack, medium salsa. Sla vind ik ook altijd geweldig. En voilà, dan zijn we er. En als zo'n video dat gedaan is, ja, dan wordt er natuurlijk behind the scenes heel hard gewerkt. Want alles moet op harde schijven komen, dat je altijd raw beelden kunt bewaren. En de bewerking is natuurlijk key voor een goede video. En daar komt heel wat bekijken. Dus natuurlijk ook beeldselectie. Welke beelden pak je dat mee in het script passen, mee in het verhaal passen. Uw hoek, dat is ook weer die marketingpsychologie. Uitermate belangrijk. Dat is wat wij heel belangrijk vinden en ook gespecialiseerd in zijn, want je hebt maar een heel korte aandachtspannen. En soms wordt dat wel eens vergeten, daarom heb je ook marketeers nodig die over je video gaan nadenken. En je hebt natuurlijk ook je muziekkeuze, je intro, je midden, je slot, je call to action. En hoe je dat allemaal in één geheel kunt gieten, want de commercial is natuurlijk gericht op die conversie, maar je hebt andere video's die zijn gewoon gericht op waarde. Er moet niet altijd een call to action in, er moet niet altijd die standaard structuur worden gevolgd. Dus iedere video heeft zo zijn eigen script en zijn eigen werkwijze dat wij hier hanteren. En dan is natuurlijk het in de juiste volgorde editen, de color grading gaan toevoegen. Dus je hebt je standaard LUTs natuurlijk, maar dan moet je heel veel op gaan bijtweaken om de juiste grading te gaan bewerkstelligen.
En je hebt overgangen, je hebt ook transities. En dat maakt het allemaal interessant. En die willen op de juiste manier allemaal gaan inschakelen in je video. Met natuurlijk altijd je einddoel in gedachten. En de Thomas, je kan daar nog veel meer over vertellen. Ik denk dat ik daar nog jaren misschien wel content over kan creëren. Van wat maakt nu een goede video, et cetera, et cetera. Maar dat is in grote lijnen hoe dat je als bedrijf het meeste uit je video-opnames haalt. En dan, wanneer die video klaar is, gaan wij die hier intern reviewen. Wordt het script gevolgd? Zitten daar genoeg prikkels en triggers in? En marketingpsychologie natuurlijk, voor die kijkers aan aandacht te grijpen. Dat je ook een zo groot mogelijke conversie gaat hebben, zoveel mogelijk leads gaat hebben. Dus daar waken wij dan over. En dan gaat die naar de klant. En dan kunnen die nog feedback geven op de inhoud, of dat ze er iets uit willen, die hebben sowieso altijd de finale go. En dan gaan we die allemaal importeren in social media, op onze landingspagina's en in de hele strategie. En dan gaan we live en staat het erop. Voilà. Heb je daar iets van gehad? Laat het zeker weten in de comments. Ik ga hier aan mijn eten beginnen. Vond het waardevol? Wil je iets anders besproken hebben? Laat het weten in de comments. Geef ook een thumbs up aan de video. Subscribe op het kanaal. En dan zie ik u heel graag terug in de volgende video. Dankjewel en ciao ciao.